Nou, ik ben verhuisd. Ik woonde eerst vlakbij Balk. En toen ging ik in één keer verhuizen naar de Blessen. Onder Wolfga is dat. En ja, ik moest eigenlijk... Het was een beetje moeilijk om nog van school te wisselen. En ik vond ook gewoon een leuke school in Sneek, dus nou, dan maar zo. Ik ben David Brinkman en ik rijd iedere dag met mijn velomobiel ongeveer 40 kilometer naar school in Sneek. Ik vind het leuk, ik fiets graag en nou ja, ik moet er op de een of andere manier toch ook naar school komen. Dus nou, het is eigenlijk heel gemakkelijk. Bij een gewone fiets heb je dat je eigenlijk... je moet ook nog een goede positie vinden en zo, maar hier je gaat gewoon liggen en je hoeft alleen maar te trappen. En je bent super aerodynamisch, dus je kan hartstikke snel. Dus ja, het is echt een heel comfortabele manier van reizen. Op de vlakke stukken kan je 35-40 rijden. En ja, op de inbouwde kommetjes natuurlijk wat langzamer, maar gemiddeld rij je zo'n 32 tot 35 km per uur in mijn ervaring. Hoe lang moest deze fiets toch nog volhouden voordat je die diploma binnenhaast? Ik zit nu in de 6e, dus nog ongeveer een halfjaartje denk ik, zoiets, ietsje meer. En dan? Ja, dan ga ik waarschijnlijk naar Groningen, informatica studeren. In een leesfiets? Nou, dat is dan is het 60 kilometer heen en 60 kilometer terug, dus dat is wat te ver. Dus dan wordt het toch openbaar vervoer, maar waarschijnlijk op kamers in Groningen. Nou, dat wordt al kicken. Ja, klopt. Ik zal even wennen dan waarschijnlijk. In één keer heel dichtbij school en zo, dus dat is even apart. Oh, dat zwist wel aardig. Ja, een beetje op mijn rug, dat vooral. Maar dit is dus alle dagen die tochtje. Ja, klopt. En hoe snel heeft dat nou ongeveer in? Dat zou ik even moeten kijken. In 1 uur 24. En wat nou wat het draait? Dan kan ik er een kap overheen doen. En dan heb je eigenlijk alleen maar voor je bovenlichaam tot hier ongeveer last van de regen. Dus. Nou, we vinden je wel echt een bikkel. Dank u. Nou, op naar de les. Yes.